Hier plaatsen. Misschien bij het volgende station dat er nog mensen zetten en dan kunnen we nog misschien samen zien. Lekker. Toch wel blijkbaar om de mensen. Ja, we waren niet op ja. Wow, allemaal rook. Ja, allemaal water, hè. Allemaal water dan. Ja. Ja. Lekker hoor. Daar gaan we. Is net Thomas gedraaid? Kijk je daar. Nog één die het leuk vindt. Ja, buiten blijft het zo.
space reserved for wheelchairs. Pushchairs can also mount one. Place that folding out under your seat. Active seat recovery. Pushing to the end. En daar heb ik genoten. De Efteling Stoomtrein. Oh, van die Mickey Mouse diner was dat in Bos? wat die Buffalo show was. Buiten Disney was. Ja. Tegen je Bruine Bonen geloof ik. Nee, dat was niet... Dat was mijn oudste. There is a special space reserved for wheelchairs. Pushchairs can also mount one. Please place that Dat was echt ideaal. We liepen onder water heen en je zat bij de afstand. Ja, we gaan weer. En die hotels ben we niet zo heel vaak geweest. Ik vind dan meestal met eigen auto. En dan gingen we gewoon nergens in de buurt. Maar bij jou met allemaal mensen die blijven praten. Ja, wij hadden dan, omdat mijn ouders 7 jaar getrouwd waren en die namen allemaal mee. Ja. Maar toen zijn wij 3 nog. Ja, maar Ja, Ja, mooi hè?
Oh, ja. Kijk, we zijn er, dus je kan gelijk pas naar de wc. Zijn er maar 2 stations? Ja, blijf maar. Ja. Disney zijn er 4. Disney zijn er 4. Ja. Even blijven zitten. Dus wij gaan niet blijven zitten. En even blijven zitten. Mama even de tas op de rug, we staan er gewoon niet stil. Wachten. Ja.